beer houdt een zomerpicknick. Op een mooie zomerdag zijn varken, eekhoorn, egel en kip op weg naar het grote meer aan de rand van het bos. Opschieten, roept varken, anders komen we te laat voor de picknick van beer. Daar zien ze het meer al. En daar is beer, met een mand vol lekkers en twee strooien hoeden. Mooi weertje, niet waar? Roept hij. Echt weer voor een zomerpicknick. Kijk, wijst beer. Een vlot om mee naar het midden van het meer te varen. Daar gaan we picknicken, heerlijk rustig en lekker in het zonnetje. Wat een goed idee, beer, zeggen varken, eekhoorn, egel en kip. Ze hebben er echt zin in. Als iedereen zit, duwt beer het vlot van de kant met een lange stok. Langzaam glijden ze tussen de groene bladeren van de waterlelies door naar het midden van het meer. We zijn er, zegt beer. Een prachtig plekje, of niet soms. En zo heerlijk stil. Hij maakt de picknickmand open. Er is voor iedereen iets lekkers. Eikels voor varken. Herst voor kip. Hazelnoten voor eekhoorn. Dode kevers voor egel. En een grote honingraad voor beer zelf. Beer heeft er zelfs aan gedacht om voor iedereen een eigen servet mee te nemen. Eet smakelijk, zegt hij en hij hapt in de honingraad. Maar wat is dat? Kwaak, kwaak. Wie maakt daar zo'n vreselijk lawaai? Kwaak, kwaak. Op een waterlelieblad vlak bij het vlot zit een dikke kikker uit volle borst te kwaken. Die herrieschopper bederft onze hele zomerpicknick, roept varken verontwaardigd. En hij niet alleen, kakelt kip. Ze wijst met haar vleugel naar de andere plompen bladen. Overal zitten kikkers te kwaken. Kwaak, kwaak, kwaak. Wat een prachtige dag voor een zomerpicknick. Mag mij erbij komen zitten? Kwaak, kwaak. Voorzichtig telt beer de dikke kikker van zijn blad. Mij best, zegt hij, als jullie maar ophouden met dat gekwaak. Kwaak, kwaak, antwoordt de dikke kikker. Dat zal niet gaan. Wij kikkers kwaken nu eenmaal. Dat zit in onze aard. Kwaak, kwaak. In dat geval varen we verder, zegt beer beslist. Wij komen hier voor onze rust, als je begrijpt wat ik bedoel. Hij zet de dikke kikker terug op zijn blad en heeft het vlot een zetje met de stok. Daar gaan ze, dwars over het meer, tot ze, boem, tegen iets aanbotsen. Wat was dat? Kakelt kip. We zitten vast, zegt egel. Op een zandbank, knort varken bezorgd. Met zijn vieren pakken ze de stok beet. Kip klimt op het hoofd van beer en telt af. 1, 2, 3, nu! Doe dan! Duwen! Harder! 1, 2, 3, nu! Maar hoe ze ook hun best doen, er gebeurt niets. We moeten wachten tot we gered worden, zegt kip. Dat kan uren duren, zucht eekhoorn. Misschien wel dagen, mompelt varken. En wat moeten we dan eten? Ik weet wat, zegt beer. Iemand moet naar de kant zwemmen om hulp te halen. Maar die kant is ver weg en het water is koud en diep. Egel maakt een bolletje van zichzelf. Kip steekt haar kop onder haar vleugel. Eekhoorn kruipt achter de picknickmand. Varkens kunnen niet zwemmen,
zegt varken. Beren ook niet, liegt beer. Maar wacht eens, misschien kunnen de kikkers ons helpen. Natuurlijk, de kikkers, die kunnen zwemmen als de beste. Help, help, roepen de dieren zo hard ze kunnen. Help! Kwaak, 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 kwaak. Daar komen de kikkers al. We zitten vast, zegt Kip. Muurvast, knikt varken. Geen probleem, kwaken de kikkers en ze klimmen met z'n allen op de zandbak. De dikke kikker telt af. Kwaak, kwaak, kwaak. Bij de laatste kwaak springen alle kikkers tegelijk in het water. Ze maken samen zo'n enorme golf dat het vlot ervan losraakt. Lukt! Juichen de dieren op het vlot. Kwaak, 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 kwaken de kikkers vrolijk. Kalmpjes glijdt het vlot door het kabbelende water. Beer maakt de picknickmand weer open. Ook een eikeltje? Vraagt hij aan de kikkers. Of liever een paar dode kevers? Nee, bedankt, kwaken de kikkers. Maar die lekkere dikke vliegen op de honing afkomen, die slaan wij niet af. En hop, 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 weg zijn alle vliegen. Als het eten op is, beginnen de kikkers weer te kwaken. Maar nu vinden de andere dieren het niet erg meer. Integendeel, ze brommen, knorren en kakelen vrolijk mee. Langzaam gaat de zon onder. Beer duwt het vlot naar de kant. Tijd om naar huis te gaan, zegt hij. Kwaak, kwaak, kwaken de kikkers. Wanneer komen jullie weer? Zo snel mogelijk. Zo snel mogelijk, antwoorden beer, varken, eekhoorn, egel en kip. En nog bedankt, kikkers, roepen ze. Kwaak, kwaak, kwaken de kikkers. Graag gedaan. Tot ziens.